Ja, vang! Nou, ik hou meer van een picknickhap. Vangen, snel, snel! Huh? Nou, ik ga meer en meer van dit spelletje houden. Ik pak hem. Ik heb hem. Hey, dit is geen smurfbal. Oh, het is een kristallen bal en wat een smurfige kleuren. Je zou hem zo op kunnen eten. Laten we hem meenemen naar het dorp. Goed idee, het is bijna etenstijd. Zo, we hebben beet. Luister, duivelsvammen. Heel gauw zullen we heersen op de wereld hierboven, zoals we nu hier beneden de baas zijn. Wat krek! De zonneschilden zijn niet klaar. En we kunnen niet tegen het daglicht zonder die dingen. Er zijn te weinig duivels om die schilden te maken en het vuur aan te wakkeren. Heeft niks. Heel gauw hebben we plenty kleine blauwe slaafjes om ons te helpen. Oh, grote smurf, ik voel me niet zo lekker. Is het te laat? Nee, alleen te vol. Oh, het komt zeker door al die nootjes die ik gegeten heb. Of de smurfbijen, of al die paddenstoelen, of uien. Of misschien waren het wel die zonnebloempitten. Of Smurf, Smurf, stop! Je maakt ons ziek. Ik haat ziek. Rust nou maar lekker uit, dan maak ik wel een eigen drankje voor je. Ja, grote smurf. Oh, ik ga nooit meer eten. Nou ja, misschien niet nooit meer. Hier, Smul Smurf, dit is voor jou. Misschien smurft het je een beetje op. Oh, dank je, knutsel. Wat dat ben ik? En alle smurflekkernijen waar ik altijd zo van gedroomd heb. Je proeft ze gewoon. Welkom, slaaf. Slaaf. Maar wie bent u? Wat wilt u van me? Hé, hey, Smulsmurf, hier heb ik iets waardoor je je veel beter zult voelen. Ik, Smulsmurf, waar ben je? Joehoe, Smulsmurf. Wauw, wat is dat? Hé, hey, het is net een spiegel, maar veel beter. Oeh, Hippesmurf, Smulsmurf, zeg, wat doe jij hier? Trouwens, wat doe ik hier eigenlijk? Kom dicht, werken! Ja, meneer. Hier zal Smul smurfen opknappen. Dat is vreemd. Nergens een smurf te bekennen. Waar is boerensmurf? Weg! En potigen zou dat hout hakken. Au! En smurf vindt die haar verfkwijtje niet heeft afgemaakt. Waar is iedereen? Oh, kijk nou toch eens. Dat ben ik. Omgeven door allemaal bloemen. Dit is de tuin van mijn droom. Hé, hey, dat ben ik. En ik ben nog sterker dan ik ooit had durven dromen. Ik geloof dat Ben Krijgs de grootste domein waar ik ooit van droomde heb. Zodra ze die kristallenbol aanraken, hebben we ze allemaal dat stelletje blauwkoppen. Hé, hey, laat mij nou zien. Wie is de beurt, hè? Ik wil ook kijken. Achteruit, smurfen. Geen smulsmurf uit lucht. Waar is die? En wat doet die kristallen bal op zijn bed? Ik heb hem gevonden, grote smurf. Vindt u het niet smurfig? Je kunt je dierbaarste dromen erin zien. Oh, ja, dromen zijn belangrijk, dat is waar. Maar als je niet hard werkt, dan komen dromen zelden uit. Nou gaat iedereen weer. Maar nee, dat ben ik. Oh ja, een geboren leider. Uitstekend smurfen. Raak hem aan. Nee, toch op met duwen. Wat gebeurt er? Wat? Die blauwe idioten hebben de bal gebroken. Smurf zei dank. Zo kunnen ze tenminste geen andere smurfen vangen. Oh, zeker wel. Hier, zet maar een andere kristallenbal buiten. Ze vonden het fijn wat ze zagen, dus ze komen wel weer terug voor meer. Oh, nee. Oh. Oh. Aan je werk, slaven. Kom op, smurfen. Het dagdroom is voorbij. We zoeken Hippen en Smulsmurf en we gaan weer aan het werk.
Jij niet, knutsel. Is er niet ergens nog zo'n kristallenbaal? Tja, grote smurf, ik weet het niet, maar ik zal eens kijken. Goed, doe dat, ja. Ik ben zo nieuwsgierig om te zien hoe mijn droom eruit zal zien. Ik geloof dat het hier was. Wow, het is mijn geluksdag vandaag. Hè? Wat is dat voor lawaai? Oh, hier zijn jullie. Knutsel. Wat zijn jullie aan het doen hier? Die kristallen bal die heeft ons door toverkracht hierheen gezogen. En een paar oude gemene duivels laat ons hier slavenarbeid verrichten. Ga hulp halen, nu het nog kan. Jij gaat nergens heen, maar wel aan het werk. Ik kom terug met hulp. Vlug, knutsel. Achter hem aan, hij mag niet ontsnappen. Ah, het zon licht. Idioten, hij is hem gesmeerd, nog had hij de andere waarschuwen. Wat kunnen we doen, Krek? Er staat ons maar één ding te doen. Volg mij. Grote Smurf. Goed werk, Knutsel. Je hebt er een gevonden. Nee, niet toe, Grote Smurf, nee. Knutsel, jij mag hem na mij gebruiken. Maar Grote Smurf, het is een valstrik. Ja, ja. Wat zeg je? Smulsmurf en Hippesmurf zijn gevangen genomen door duivels. Je kunt me beter alles maar meteen vertellen, Knutsel. Pontige, hier is nog meer. Pontige, we kunnen nu niet stoppen, hoor. Grote Smurf zegt altijd, stel vandaag niet uit wat je morgen kunt smurfen, want... Uitstekend. Het gaat door met graven. Heel gauw zullen al die smurven van ons zijn. Ik wou niet goed smurf, zeg. Ik heb te lang in de zon gewerkt. Ha. Nou groeit mijn mais naar beneden in plaats van naar boven. En toen rende ik naar het dorp. Muziek, Smurf, blaas het alarm. Waar is iedereen toch? Verdwenen. Verdwenen? Ja, nou, dat heeft al veel voeten in de aarde. Dat zijn die duivels. Ik haat duivels. Hé, hey, laat me los. Hou grote smurf vast. De zon. Nee, maar die duivels houden niet van zonlicht. Maar ze houden wel van smurfen. Vlug de boom in, dan ben je veilig. Grote smurf, ze komen door de grond, wat moeten we doen? Wacht eens even, ik denk dat ik het weet. Als die kristallen bal smurfen onder de grond kan zenden, zou die het zonlicht ook naar beneden kunnen zenden. Nee, het zijn die vrienden van jullie daarboven die het niet meer zien zitten. Klek, mijn hoofd kristalbol, er gaat iets fout. Zonlicht! Kom op, ik geloof dat het werkt. Blokkeer alle toegangswegen, laat geen smurf in of uit. Ja, Krek. Het licht! Het is de Rins grote smurf hier op de hoek. Halt! Ben jij duivel of smurf? Duivel? Goed dan. Ga maar. Grote smurf! Ik mag uw hamer wel even lenen, hè? Wat is dat? Maar onze slaven zijn ook weg. Nog niet, daar gaan ze. We zijn vrij. Help, ze hebben ons weer te pakken. Help. Smurfen, graaf je in. Dat doen we. Trekken, jongens. Nou hebben we ze te pakken. Hey.
moederkristalbal. Dat maakt nou toch niks meer uit dat de smurven ons geheim kennen. We moeten hakken. We moeten ons nog dieper terugtrekken. We zullen nooit meer zo dicht bij de aardoppervlakte kunnen komen. Oh, altijd maar hakken. En geen slaven om ons te helpen. Praatjes vullen geen gaatjes. Nou, hij kan in ieder geval als spiegel dienen. Maar hij laat geen dromen meer zien. Ik heb een droom van een spelletje bedacht. Klaarpotigen? Oké, Smurfin. Daar gaat ie! Aan het in! Hé, hey, ik wil ook spelen. Nee, grote Smurf. Wilt u spelen? Nee, ik heb te veel werk te doen. Maar we gaan allemaal spelen als jullie werk af is. Aan de slag. Ja, grote Smurf. Nou ja, als grote Smurf alleen maar zou werken, zou je saaie Smurf zijn.